Er moet een einde komen aan intimidatie en mishandelingen in Middelburg. Het is vrijdag 30 oktober. Dit is Zeeland Nu. Oud plan moet einde maken aan geweldsincidenten. Zeeuwse basisscholen kunnen corona nog aan. En gaat Nancy van der Ven haar droom waarmaken? Goedenavond. Er moet een einde komen aan de intimidatie, mishandelingen en drugsgeweld in de wijk Douwendalen in Middelburg. De buurt wordt al een tijd weer geteisterd door een golf van incidenten. Met als voorlopig dieptepunt een vuurwerkbom die afgelopen weekend door een brievenbus van een woning werd gegooid. De gemeente wil daarom een oud plan uit de kast halen dat in het verleden tot goede resultaten leidde. Buurtbewoners willen hun verhaal niet voor de camera doen, maar ze spreken over vernielingen, intimidatie en vandalisme. Een vrouw die ik sprak durft zelfs 's avonds de straat niet meer op en het speelt dus al 1,5 tot 2 jaar. De gemeente Middelburg wil er nu iets aan gaan doen. Nou, we waren eigenlijk al langere tijd op zoek naar een brede aanpak weer van Douwendalen. Want we zagen de afgelopen tijd dat eigenlijk de criminaliteit en het vandalisme zijn kop weer opstak. En eigenlijk hebben we moeten concluderen dat we de Douwendalen aanpak van een aantal jaren geleden weer uit de kast moesten halen. Omdat we zagen dat een groep jongeren toch weer aan het criminaliseren was. En dat is nooit goed. Het plan richt zich op de overlastgevers en past maatwerk toe. De gemeente gaat per persoon bekijken wat er nodig is om ze uit de criminaliteit te halen. Jeugdwerkers, de gemeente en politie werken hierbij samen. Een aantal jaren geleden was het ook heel succesvol. Ja, jammer dat het eigenlijk niet is blijven hangen. Dus dat is weer een leerles, ook voor ons. Om te zeggen van ja, hoe kun je het nou eigenlijk langer dan een paar jaar bestendigen? En hoe komt het nu dat deze groep eigenlijk toch weer zo veel ellende aan het veroorzaken is? Douwendalen is een van de wijken van wijkagent Menno Maan. Hij zag de afgelopen tijd een jonge groep verdachten voor steeds meer overlast zorgen. Het is een hele gevarieerde groep. De leeftijden lopen echt wel vanaf een jaar of 12, 13, 14 tot de oudere groep. En die zijn echt wel tussen de 20 en de 30 jaar oud. En het probleem van deze groep is, is dat de ouderen de jongeren dwingen middels chantage om bepaalde strafbare feiten te plegen. Dat zijn dan strafbare feiten als baldadigheid, vernielingen, mishandelingen, maar ook vuurwapenbezit, drugshandel en overvallen. De politie hoopt nu vooral op meer informatie vanuit de wijk. Wat ook wel een probleem van deze wijk is dat er heel veel sociaal contact is. Dus mensen weten heel veel van elkaar. Alleen het delen bij de juiste instantie, dat is moeilijk. Waaronder ook informatie over criminele zaken. Ja, die kunnen gewoon bij de politie gedeeld worden. Die kunnen met mij via de wijkagent gedeeld worden. Maar we hebben ook nog een TCI of een meldmisdaad anoniem. Waar mensen anoniem hun melding kunnen delen. En zorgen dat er toch wat gedaan wordt aan het veiligheidsgevoel van de wijk. Volgens wethouder Alberts zorgt de overlast van de laatste tijd er niet voor dat mensen niet meer in de wijk willen wonen. Als we kijken naar het algemene cijfer van Douwendalen, de meeste mensen voelden zich gelukkig nog heel fijn en prettig in die wijk. Laten we ook zien, er zijn wel verhuisbewegingen, maar iedereen wil gewoon graag ook in deze wijk wonen. Er zijn voorzieningen, er is heel veel groen. Kortom, het is een schitterende wijk en er zit nu een smetje op en dat smetje moeten we wegwerken en daar gaan we hard mee aan de slag. Niemand ontkent dat de aanpak van de problemen in de wijk Douwendalen een project van lange adem gaat worden. Het gaat in ieder geval lang duren voordat alle bewoners hier een veiligheidsgevoel en woonplezier terug zullen hebben. In de afgelopen 24 uur zijn 2 Zeeuwen in het ziekenhuis opgenomen met corona. Ook zijn er tot vanmorgen 110 nieuwe besmettingen gemeld. Daarmee is het besmettingsniveau in Zeeland stabiel in vergelijking met de rest van de week, toen er per dag een soortgelijk aantal besmettingen bijkwam. En de tweede coronagolf heeft nog geen grote gevolgen voor het Zeeuwse basisonderwijs. De uitval van leraren valt nog mee en is nog makkelijk op te vangen. Ik heb ook contact gehad vanmorgen met de TCOZ die vervangingen regelt. En die zeggen, zeker de langdurige vervanging kunnen we tot nu toe nog bijna 70% kunnen van voldoen. Het weer sluiten van de scholen is een doemscenario waar ze rekening mee houden. Maar de scholen zien dat nog niet zo snel gebeuren. Maar als je in heel Europa kijkt, in de strengste gebieden, bijvoorbeeld Ierland waar een lockdown is, zijn toch de basisscholen open. Wij zullen er ook altijd voor blijven pleiten. Zolang het veilig is, hou de basisscholen open en doe het voorzichtig. Want dat is in het belang van de kinderen. Vlaamse ziekenhuizen hebben de bezoekregels aangescherpt. Zo laten de ziekenhuizen in Antwerpen helemaal geen bezoekers meer toe en kiezen andere ziekenhuizen voor andere beperkingen. Zo laten het AZ Seno in Knokke en het ziekenhuis in Eeklo nog maar 1 bezoeker per patiënt per week toe. En in de ziekenhuizen in Brugge en Gent is bezoek daarentegen elke dag mogelijk, maar wel met een beperking tot maximaal 2. De ziekenhuizen in België staan onder grote druk vanwege het sterk stijgend aantal coronapatiënten. Zo waren helpen mij, God almachtig. Paula Schot is beëdigd als wethouder van de gemeente Schouwen-Duiveland.
Schot schrijft met haar benoeming geschiedenis, want ze is de eerste vrouw die namens de SGP wethouder is. De benoeming kon niet op de goedkeuring rekenen van alle andere Zeeuwse partijgenoten, onder wie oud-gedeputeerde George van Heukelom. Maar de Schouwse fractie trekt zich daar niks van aan. Elke partij heeft een mastodon. Het VVD heeft Wiegel, CDA heeft Van Agt en wij hebben Van Heukelom. Schot volgt Kees van der Bos op, die nu burgemeester van Urk is. Walcherse basisscholen leren dit schooljaar door middel van workshops over het gedachtegoed van de in de Tweede Wereldoorlog vergaste Etty Hillesum. Hillesum is geboren in Middelburg in een Joods gezin en schreef een dagboek waarin kenmerkend is dat ze geen haat heeft tegen de Duitsers. Eigenlijk is haar gedachtegoed heel actueel. Eigenlijk zegt ze tegen de kinderen, kijk naar het goede in de mens. En verbeter de wereld en begin bij jezelf. En dat laten we eigenlijk op een hele creatieve manier binnenkomen bij de kinderen. Leerlingen van basisschool Klinket uit Koudekerke deden vanmorgen onder andere een metamorfoseopdracht. Daarin konden ze even in de huid van iemand anders kruipen. Tot eind van het schooljaar komen nog tientallen Walcherse scholen langs om het project te volgen. Het is tot nu toe de belangrijkste dag uit het leven van Nancy van de Ven. Morgen kan de motocrosser haar lang gekoesterde droom uit laten komen. Wereldkampioen worden. Bij de laatste wedstrijd van het seizoen gaat Van de Ven als leider van start. Dat Van de Ven nu aan de leiding gaat in het klassement is een klein wonder. Want haar start aan het wereldkampioenschap was niet goed. This was the change of lead. 85, Van de Ven made 2-3 mistakes on that hill. Superveel fouten heb gemaakt die eigenlijk onnodig waren. En heel veel keer gevallen ben dat ik echt denk van ja, ik weet niet wat er eigenlijk gebeurde, maar het was niet goed. En de laatste 2 wedstrijden gingen eigenlijk echt supergoed. Ik had 2 van de 4 manches gewonnen. En ja, ineens stond ik eerst in de tussenstand. Dat ze goed reed in de laatste wedstrijden komt volgens Van de Ven mede door de coronacrisis, waarin ze echt weer eens tijd voor haarzelf had. Ja, je kon eigenlijk niks doen, weinig trainen. Dus ik denk eigenlijk dat het misschien voor mijn lichaam wel goed was om eigenlijk even een keer een beetje tot rust te komen. Nu, met nog 1 race te gaan, staan er 4 vrouwen binnen 10 punten van elkaar. En dat belooft spektakel in de laatste Grand Prix. Ik weet als geen ander hoe spannend het natuurlijk gaat worden. En ja, het staat gewoon weer heel dicht bij elkaar. En ik ga er wel natuurlijk in de beste mogelijke uitgangspositie heen. Maar ik ga het dit jaar gewoon wat anders aanpakken dan toen, denk ik. Met toen bedoelt Van de Ven uiteraard 2017... waar ze in de voorlaatste ronde van het seizoen in de Franse blubber de wereldtitel verspeelde. En tot overmaat van ramp glijdt de motor ook nog weg. Haar droom, wereldkampioen worden, gaat in rook op. Er zit altijd in je achterhoofd wat er daar zo is gebeurd. En als er bijvoorbeeld modder op een baan is en je ziet een baan, denk je, oh god, ik krijg gelijk zo'n onderbuikgevoel dat je denkt, ja, toen en toen. Niet dat het zeg maar van invloed is op jouw dag op dat moment, maar gewoon meer dat je nog steeds zo erg baalt dat het nog steeds super hoog zit wat er toen is gebeurd. Maar daar moet ze komend weekend niet aan denken. Morgen heeft ze de ideale kans om die nachtmerrie van 2017 voor altijd te vergeten. Ik ga gewoon echt zorgen dat ik niet te veel druk ga maken in ieder geval. Want dat had ik toen wel heel erg en dat ik zenuwachtig was. Maar nu, ik weet niet, ik ben denk ik wat ouder geworden en ik kan er misschien iets beter mee omgaan. Dat ik denk van ja, we gaan er gewoon naartoe en we gaan gewoon zien wat er van gaat komen. En als ik gewoon doe wat ik kan, dan moet het wel goed komen. Ja, en uitgerekend vandaag werd bekend dat Van de Ven op zoek moet naar een ander team. Als gevolg van de coronacrisis lukt het haar Italiaanse ploeg financieel niet om haar team in stand te houden volgend jaar. Thuiswerken is inmiddels niet meer weg te denken en zal na de coronacrisis ook niet zomaar weer verdwijnen, is de verwachting. Maar dat betekent wel dat er goed nagedacht moet worden over een ruimte in huis waar je goed kan werken. Maar het heeft ook gevolgen voor de inrichting en uitstraling van wijken. Op het moment dat veel meer mensen thuis gaan werken, dan komen daar beperkingen uit voort. Je loopt tegen grenzen aan in je eigen huis. En dat leidt tot creativiteit en die kan zich op verschillende manieren uiten. Dus van slimme ingrepen in het interieur tot een aanbouw of een uitbouw of een huisje in de tuin waar je gaat zitten werken. Dat betekent dat bestaande woningen individueler op de wensen van de gebruiker aangepast kunnen gaan worden.
Dat zou voor de levendigheid van woonwijken misschien best wel een leuke toevoeging kunnen zijn. Natuurlijk ook al het feit dat die mensen, omdat ze thuis werken, ook meer ter plekke zijn. En je minder slaapwijkjes krijgt waar mensen tussen 7 en 7 bijvoorbeeld geen eens zijn. In woningen waar geen extra werkruimte aanwezig is, zijn er tal van andere creatieve oplossingen te bedenken. Je kan natuurlijk door met schuifwanden te werken of met klappende meubeldelen. Ja, je kan natuurlijk ook in een heel beperkte ruimte met betrekkelijk eenvoudige middelen al heel veel doen, zeg maar. Een schuifwand is echt een klassiek voorbeeld. Dat betekent dus een slimme indeling van je interieur eigenlijk. Daarnaast moeten woningcorporaties en projectontwikkelaars volgens Thijs ook goed nadenken over de bouw van nieuwe woonwijken in de toekomst. Wat interessant is dat je eens gaat kijken niet op de schaal van de woning, maar inderdaad op de schaal van de wijk of een rijtje of 6 of 7 of 8 woningen. En dat je kijkt van wat kunnen we gemeenschappelijke voorzieningen bedenken die een ruimte krijgen. En dat is natuurlijk veel efficiënter. En dat zie je al in veel woningbouwprojecten in grote steden. Ja, dat je coöperatieve woningbouwprojecten hebt waar de voorzieningen ontzettend goed zijn. Van een kinderdagverblijf in een blok tot werkruimtes voor iedereen. Dat is zeker iets waar woningbouwverenigingen ook in Zeeland een slag kunnen gaan slaan, denk ik. En aangeschoven is collega Erik Holm. Erik, dat thuiswerken dat gaat verder dan alleen het aanschaffen van een beter bureau. Er ligt ook een taak weggelegd voor projectontwikkelaars en woningbouwcorporaties. Nee, klopt. Het is nog het prille begin. Het staat nog in de kinderschoenen. Dit soort plannen maak je natuurlijk niet van de een op de andere dag maak je dat concreet. Maar de woningcorporaties die ik heb gesproken, die zijn heel enthousiast. Beverland Wonen, die gaat namelijk binnenkort ook brainstormen om te kijken hoe ze deze plannen nou, deze ontwikkelingen concreet kunnen maken. Dat geldt hetzelfde voor Zeeuwland. Dus ik denk over een aantal jaar dat je dit soort plannen ook wel gaat zien in de Zeeuwse samenleving. Ja, maar nu nog even toekomstmuziek. Is er nu al iets te zien van deze ontwikkeling op de huizenmarkt? Nou ja, ik heb ook wat makelaars gesproken en die geven aan dat er ook een verschuiving plaatsvindt in de vraag. Er is meer vraag naar huizen met meer ruimte, werkruimte. Men gaat ook van een appartement naar een huis met een tuin. Daar kun je bijvoorbeeld ook een kas of een tuinhuisje in plaatsen waarin gewerkt kan worden. Dus dat soort elementen zijn wel heel erg belangrijk. Nou, Erik Holm, dank je wel. Het bleef lang bewolkt en grijs vandaag, maar het bleef wel droog. Even was er nog de hoop dat de zon nog tevoorschijn zou komen, maar het bleef helaas bij een korte opklaring. Vannacht dan klaart het dan weer wel op en daar profiteren we overdag gelukkig dan weer wel van. Met wat zon en zo'n 17 graden. In de middag en avond nemen de wolken en regen weer de overhand met zo nu en dan een stevige zuidwestenwind. En straks weer een aflevering van Terugkieken. Met vandaag iets wat we nu wellicht zouden bestempelen als kinderarbeid. Maar wat vroeger de normaalste zaak van de wereld was. We weten nog goed dat wij klein waren. We waren een groot gezin en dan met z'n vier. En dan zaten we dan een uur of 6 in beddetje uit, 5:30. En dan pelde je tot aan de school ging. En uit school kwam ik weer beginnen. Ik had er tenminste de gruwel aan. Maar dat was noodzakelijk, zei men. Ja, en u kunt gewoon genieten van een vrije avond. Hierna komt nog het uitgebreide weerbericht met John Haviga. Voor nu een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.